Meteen hopelijk genieten van een zeer aangenaam duel. En we kunnen ook al eens kijken naar de basis 11 van Anderlecht. À nous, des U17 à la demande du PSG parce que les catégories d'âge sont différentes. Ja, anders maak je zoiets mee als Barcelona met Jordi Alba. En moet je die terug gaan halen jaren later. En dat kost dan natuurlijk weer een aardige duit. Bah ouais, ça rigole pas là du côté de l'arbitrage. C'est incroyable hein, ça. 14 ans et déjà sur le terrain, ça promet pour la suite des événements. Maar een soort combinatie met De Grijf, maar opnieuw aan de bal. Hier is De Grijf meteen voorbrengen. Eerste voor het schot en meteen de goal. Meteen de goal van de kapitein van Monticelli. En zo gaat het heel snel. We zijn nog geen halve minuut onderweg en Anderlecht komt op 1-0. Bruxellois d'adoption, ça fait maintenant 2 ans qu'il est à Anderlecht et il fait preuve encore une fois de son sens du but au bon endroit, au bon moment. Et d'ailleurs, le Sporting passe devant, mais c'est tout un Sporting qui a été performant sur le flanc droit. Dan wil hij ook die derde man passeren en leidt hij wel balverlies. Maar meteen de recuperatie in het middenveld. Duranville opnieuw in de 16-punter. Zocht een hoek, maar vond hij niet en dan trapt. C'était bien fait en tout cas cette ouverture en direction de Conte. Certes, il est hors jeu, mais très belle passe. Et là, il est passé aussi. Napering. En daarom kan er een kans volgen voor Anderlecht. Met Diallo! Magnifique, magnifique transformation parce qu'il a bien géré sa lucidité devant le but. Il ne s'est pas énervé, il a fait ça proprement. Et c'est 2-0 pour le Sporting d'Anderlecht face au PSG. Quel retour! De eigen baklijn met een snel genomen vrije trap. Een omschakelmoment vanuit een stilliggende bal. Dat zie je niet al te vaak, maar het hoort bij het moderne voetbal. En deze Diallo bewaart het overzicht, maar dan denkt hij, er ligt een gapende ruimte in de korte hoek. Ik ga gewoon door die benen van de verdediger die bal naast een Nkunku trappen en zo geschieden. Et qui est encore là pour faire l'assist? Mahamar. C'est mal parce qu'on frappe et au même moment le défenseur revient. Ja, en zo blokkeer je misschien wel je enkel. En over blokkeren gesproken. Op de bal gestaan daar door een PSG-speler. En dan de redding die nodig was van een Nkunku. Het legt een verdediging amper in verlegenheid op die manier. Duranville. Kijk eens hoe snel hij vertrekt dan even de Zidane. Anderlechtois qui font mal. Et regardez ici, hop là, la roulette. Lid van Anderlecht. Balverlies. De 14-jarige Diaby wordt ook in de rug gelopen door Bouterra. Les couleurs du Sporting bruxellois dans ce duel de prestige évidemment. On rappelle qu'Anderlecht avait marqué rapidement en première période. Ça serait pas mal de faire pareil en seconde. Nou, hier komt de doelpuntenmaker van die eerste wedstrijdminuut aan de bal. Een schot uit de tweede lijn van zijn carrière toen hij in Frankrijk, in Spanje ging voetballen. Een rijtje achteruit. Bien vu, ça superbe, superbe la passe de Bouterra, ça doit aller au fond. Monticelli, de keeper redt hem nog, kan nog wel binnenkoppen. Quel but. In de rebound. Maar ja, een geweldig doelpunt en vooral die bal in de rug van de defensie van Bouterra. Il y a la passe de Bouterra et avant je pense que c'est Moutaz Betaoui qui fait aussi une superbe passe transversale. Là c'est magnifique, ben voilà, il suffit de demander, la réalisation nous propose le tout. Quel but. 3-0 Michael. Ja, langer duren voor Sambi Lokonga in Noord-Londen. Een vrije trap voor Anderlecht op die rechterkant. Ouais, avant un changement côté Anderlecht, on sera attentif. Meteen de overname en dan Monticelli voor de hat-trick. En hij legt die bal in het zijnetje. Ja, het is weer in de rebound, Monticelli. Hij is wel iemand die bij de zaak is, die op vinkenslag ligt. Il a le sens du but, ça c'est clair. Et de 3 pour Luca Monticelli. Superbe pour le Liégeois de terminer une action comme celle-là, de pousser le ballon au fond. Il a l'air de toujours sentir le but. 4-0, 3 fois Monticelli. On n'oublie pas Diallo qui est passé par là sur le deuxième tout à l'heure. Le centre de formation. Monticelli nu helemaal achterin en dan geeft hij bijna de bal weg. Meesen. Kijk eens aan, Meesen. Even bewijzen dat hij effectief terecht geroemd wordt. Perte de balle évitable, mais ballon déjà récupéré par les Anderlechtois avec Bounida. Allez, le voilà Ryan Bounida, c'est ça qu'on a envie de voir. De croquetta-beweging rechts-links en dan in de rug van de verdediging. Heerlijk balletje, Duranville. 5-0, zijn forfaitcijfers. Ah mais quelle action à la base. Ryan Bounida qui a trouvé Duranville. Ah, collectivement c'est superbe. Ça doit plaire à pas mal de monde ici à Anerpede avec les deux cracks que sont Bounida et Duranville. Clac clac, ça semble facile, ça ne l'est pas. Et puis cette ouverture qui est splendide. Ja, de juiste snelheid ook. Je moet het al zien, de vista is er, maar de uitvoering ook 10 op 10. En de afwerking, ja eigenlijk ook een perfecte afwerking van Julien Duranville.
toch even Trop le centre des attentions. Duranville. Slangenmens en ja, geen zesde doelpunt op deze vrije trap. Het is hard! Lang. C'est clair. En tout cas, maintenant, la famille Mbappé connaît parfaitement le Liekebelly Sporting d'Anderlecht qui va marquer. Liekebelly geeft hem weg. Meester is dan toch geklopt. Ça, c'est dommage. Hein. En Ça, c'est vraiment Romaric dommage. Getonde is de man die scoort. Bon, ils auront donné des cadeaux aux Parisiens en fin de match, hein, nos jeunes Anderlechtois. En die ja, misschien niet meer al te fris in het kopje zit, maar Liekebelly wel. En die geeft het daar toch te simpel weg. Concurrence en temps normal. Ismaili. Liekebelly. Liekebelly, tweede fout die hij maakt. Dat is toch slechte punten voor de invaller. En zo wordt het toch nog 5-2. We hebben toch 7 doelpunten hier gekregen op neerpeden van Steve Liekebelly. Ouais, c'est dommage. C'est dommage pour lui. Il faudra se reconcentrer parce que c'est le genre de moment qui est jamais agréable, c'est clair. 5-2 van Paris Saint-Germain. Ze hebben ja, nog 2 doelpunten in het slot van de tweede helft geslikt. Eigenlijk moet je gewoon constateren, Mathieu, was 1 ploeg hier de allersterkste en dat was de thuisploeg Anderlecht. Exactement, avec Monticelli qui a planté 3 buts.